Ben jij op zoek naar een manier om je volledige Rekkybox collectie om te zetten van de ene computer naar de andere met het behoud van al je loops, hotcues, playlisten en alle andere informatie? Dan klik je net op de juiste video. Mijn naam is Dennis Wolfs en in deze video laat ik jou zien hoe je je volledige Rekkybox collectie kan overzetten van de ene computer naar de andere, Windows of Mac, met het behoud van al je belangrijke informatie. Wil je meer DJ tips en tricks van mij? Abonneer je dan op mijn kanaal. Stap nummer 1. Open Rekkybox en ga naar File, Library, Backup Library. Rekkybox vertelt je nu dat deze handeling een tijdje kan duren. Druk simpelweg op OK. Stap 2. Klik op Maak gezamenlijke kopie, inclusief muziekbestanden. Dit wil zeggen dat Rekkybox ook een kopie neemt van al je muziekbestanden en deze zal meenemen in een grote zipfile. Dat is hetgeen wat wij willen bereiken. Stap nummer 3. Wijs een locatie toe waar je backup moet worden opgeslagen. Je neemt hiervoor best een lege externe schijf die je enkel daarvoor gebruikt. Klik daarna op Save. Deze handeling kan afhankelijk van hoeveel tracks je overzet een tijdje duren. Wacht geduldig af tot het proces is afgerond. Stap nummer 4. Ga nu naar je nieuwe computer en steek je externe schijf waarop de backup staat in je computer. Stap nummer 5. Open Rekkybox en ga naar File, Library, Restore Library. Klik de file op je externe schijf aan en zie hoe Rekkybox je volledige bibliotheek importeert. Zo, nu weet je hoe je probleemloos je volledige Rekkybox-collectie van de ene computer naar de andere, Windows of Mac, kan overzetten. Als deze video jou geholpen heeft, laat dan even een reactie onder in de comments hier beneden. En als je meer DJ-tips en tricks van mij wil zien, abonneer je dan heel eventjes op dit kanaal, ook hieronder. En dan zie ik jou de volgende keer.